Voorzitter, dank u dat ik het woord krijg. Point of order op basis van artikel 151 van de Rules of Procedure. Voorzitter, op 19 december wilden enkele collega's uit dit parlement, onder wie ook ikzelf, een bezoek brengen aan de Estremera-gevangenis in de buurt van Madrid, waar onze gewezen collega Oriol Junqueras gevangen zit. In totaal zitten nog altijd 2 leiders van een burgerbeweging gevangen en ook 2 gewezen ministers uit de Catalaanse regering. 3 van hen zijn op 21 december verkozen bij de regionale verkiezingen van Catalonië als lid van het Catalaans parlement. Een maand lang hebben wij formeel gevraagd om dat bezoek aan de gevangenis te mogen brengen. Nooit hebben wij een duidelijk antwoord gekregen. Bij onze aankomst werd onze toegang geweigerd tot de gevangenis en kon er ook geen gesprek zelfs met de gevangenisdirecteur af. Meneer de voorzitter, dit is een onaanvaardbare manier van werken voor een EU-lidstaat. Te meer omdat wij terecht protesteren als zoiets gebeurt, bijvoorbeeld in Turkije of andere derde landen. En ik vraag u vriendelijk, meneer de voorzitter, dat u dit bij de Spaanse autoriteiten zou aanbrengen, dat u hiertegen zou protesteren of tenminste om uitleg zou vragen. Dank u wel.